Goedendag iedereen aan het station van Sint-Niklaas. Dus ja, Sint-Niklaas staat centraal voor zijn deelvervoer, zoals hier opnieuw deze deelfietsen, e-bikes, ook terug te vinden aan de grens met de Hulst Nederland. Zo, en dan ook aan het busstation, naast het treinstation. Hier heb je wel 10 bussen in 30 minuten. Ja, hier ook informatie. De Marktbus, gratis openbaar vervoer, rijdt elke donderdag van 8 tot 14 uur. Ik heb hier nu net dat busje in beeld. Dus een gratis busje hier ter beschikking om je boodschap te doen aan de markt. Een bijzonder goed initiatief ook. Is ook wel positief. Deze afstand is toch wel meer dan 1,5 kilometer en zo komt ook wel te pas als je dan eventueel terug moet. Hè. Ik heb hier ook nog even een ticketautomaat van de lijn in beeld. Vind ik ook wel nog even belangrijk. Dus die dagpassen hier €7,50, 3 dagen €15. En dan ook die ritkaart, 10 ritten voor €17. Dus €1,70 per rit. Er zijn natuurlijk ook wel nog andere formules ter beschikking, zoals natuurlijk het abonnement. Dan betaal je dus het verkrijgen hier bij de lijnwinkel, betaal je gemiddeld €1 per dag. Ja, dan ook de verbindingen hier, Waasland Shopping, dus ook wel de bus die stopt voor het winkelcentrum. Dus niet 30 minuten dat je moet stappen, maar stopt er echt letterlijk ervoor. Ja, dan het treinstation, hier ook het nut van de trein natuurlijk. Je kan je fiets meenemen, zoals deze man daar, met de volfiets gratis op de trein of eventueel mee met de lijnbus. Ja, dan ook terug die steps hier in het straatbeeld. Ik zie natuurlijk wel veel mensen die hun eigen step gebruiken. Zo, en dan ook hier de locatie van die gewone deelfiets, niet elektrisch. Voor enkele euro's kan je ze dus huren gedurende 24 uur. Dat is ook natuurlijk wel interessant. Dus via het automaat hier, je moet natuurlijk wel een lidkaart hebben, maar bon, het systeem is bijzonder praktisch. Ja, voor enkele euro's heb je toch deelvervoer. Hè.